Dordrecht won pas één keer dit seizoen. Hoekschop van Wattem. Joop Hiele speelde trouwens een 400ste wedstrijd in het betaalde voetbal. En dan uitverdedigen aan de linkerkant. Berro, dat gaat helemaal verkeerd. En dan is dit de kans voor Wouden. En die kan hem niet meer missen. Die maakt inderdaad 1-0 van. Ja, Lauw was de man die de bal niet kon wegkrijgen daar in de hoek. De tweede helft. Met een echte voorsprong voor Dordrecht 90 in een uitwedstrijd zowaar. Vel aanvallend Roda. Deze mooie actie. Hier wordt gepasseerd, maar de bal gaat er niet in. De overname van de kant van Dordrecht. Over curieuze momenten gesproken. Duel aan de grond. Wouden blijft op de been. Slagboom loopt mee. En die maakt er 0-2 van. In plaats van 1-1. Van de kant van de Roda linksbuiten wordt nu 0-2 door Slagboom. Dus Roda fel aanvallend in de slotfase van de wedstrijd. Uitstekende kopstoot. Van Aya Wilson, Otje Kuku. En Hiele is een goede doelverdediger. Al 400 wedstrijden lang. Dan Hansen. Een geweldige knal. Zijn zesde goal van het seizoen. Ook al opmerkelijk trouwens. Hij brengt dan terug tot 1-2. Alles van Roda gaat naar voren toe. Bal wordt weggekopt. Uiteindelijk uitverdedigd. Let op wat er hier gebeurt. Bal wordt naar voren toegejast. Waar twee man op de bal staan te wachten. Wouden is snel. Maar hoeft er niet aan te komen. Want hij wordt in eigen doel gewerkt. Wouden geeft het laatste tikje. Misverstandje, Waterreus, Luipers. Het is 1-3. Dat is de eindstand. Want hier komt Roda nog even. En laten we zien hoe goed hier het nog kan zijn. De bal naar voren wordt gejaagd. Hofstede krijgt de kans. En hier ligt er al voor. En voorkomt een tweede goal van de thuisclub. En even later is Hiele weer op zijn post om die tweede zegen van Dordrecht 90 dit seizoen veilig te stellen. Hofstede in balbezit. De actie van Van der Broek. Het schot komt. En Hiele pakt die bal met enig geluk. Het blijft in ieder geval 1-3 voor Joop Hiele en de zijne op Kaal Heide. Dit is Handberger blij met de tweede zegen van Dordrecht dit seizoen.